Goedemorgen deze morgen. Ik film mijn eigen, ik weet het, een beetje van wet. Heroes perspectief, dat wil zeggen dat ze van onder naar boven. Maar ja, dat moet er niet aantrekken. We hebben verleden week onze kabels binnengekregen. Dus we hebben een beetje nieuwe kabels. Van Bax Music. Deze kabel heb ik binnen. Stekkertje heb ik binnen, dus 3,5 mm. Stereo 3,5 naar een vergrote 6,3 jack. Dit is stereo 3,5 naar 2 mono jacks. Dit is eigenlijk dezelfde kabel. Ik weet niet hoe dat dan noemt. Dat is een USB. Hoe dat dan noemt, dat weet ik eigenlijk niet. Dat staat er misschien op. Hahaha, USB A to USB B, 3 meter. Dat is eigenlijk een kabel zoals dat je je printer zou monteren. Hè. En dan hebben wij nog 2 maal, hetzelfde. En dat is eigenlijk een 6,3 mono mannetje. Een 6,3 mono mannetje, 10 meter lang. Deze kabels gaan we vandaag niet gebruiken. Hoeveel kon ik dat wel gebruiken? Dat is, als mijn vader gaat zingen op de country, het DJ gebeuren, dat moet dan opstellen. En dan die kabels, gewoon enkel, normaal 1, ik heb er 2 gekocht voor in het geval, dat ik nodig is, gaan we gewoon naar de vloermonitors sturen, omdat ik die apart zou kunnen regelen van de monitors in de zaal. Ik weet dat dat beeld hier niet goed is. Het is gefilmd met een gsm. Ik ga niet zeggen sorry, maar je weet het. Het is met een gsm. Deze kabel gaan we vandaag ook niet gebruiken. Nee, dat de printerkabel noemen. Dat is niet de bedoeling vandaag. Dus vandaag gaan we een testje doen. Want ik zie dat er vele artiesten zijn in de country die, als ze dan geen optredens mogen doen door corona, die dan live gaan op Facebook en dit en dat. Maar ik heb er een paar opmerkingen van. Ten eerste, die geluidskwaliteit, zoals ik nu film, dat is ook met een gsm. Dat trekt op de ballen, hè. Tjie, het zit er nog een plasticje rond. Dan gaan we daar iets moeten vinden, hè. Eerst achter een schaar zoeken voor dat plasticje. Secondje, hè. We zijn terug en blijkbaar een nagelknippertje gaat ook voor dat plasticje. Los te doen. Zo, een knippertje neerleggen. Ik heb een kabel gepakt van een beetje lengte. Ik zal nu dan zebiet direct uitleggen waarom. Deze zit in een plastic skin. Dus dat is gemakkelijk. Duwt dat door een bekken deur. Voilà. Dus, voor wie is deze video eigenlijk bedoeld? Voor iedereen dat zingt. Voor de mensen die, ik zal het anders uitleggen. Voor de mensen die kunnen zingen. En voor de mensen die denken dat ze kunnen zingen. Zo ken ik er ook op hoor. Ze zingen geen country en western. Moet geen schrik hebben aan country en western fans. Die dat niet kunnen zingen, zingen geen country en western. Of moest aan dat je het overmaait. Dus ik weet niet of je dat goed kunt horen. Maar dit geluid is gewoon opgenomen van de luidsprekertjes in de gsm zelf. De microfoontjes van de gsm zelf. Wat gaan we eerst doen? Dat is hier van achter onze elektriek opzetten, want die staat apart. Voor de simpele reden, dat dat niet continu zo stroom te verbruiken. Onze laptop opzetten. Onze DJ-controller opzetten. Dat is hier onze DJ-controller. Dat is ons mengpaneel. Daar staan onze boxen en ons fitnessmateriaal dat we niet gebruiken. En hier staat onze micro, die momenteel nog niet marcheert. Dus als je alles begint op te zetten, het eerste dat je doet, daar heeft het geluid naar de boxen. Dan draai je de volledig op nul. Je andere dingen laten staan. Like als deze micro moet normaal zijn hier staan. Dat is mijn micro, dat is mijn vader zijn micro, maar hij is hier niet. Dat hier is het effect dat je erop zet. En dit zijn de monitor
of the headphones. Dus een monitor of the phones. En dat is interessant. Dat is de mute knop tevoren. Die hebben we nu niet nodig. Dus we moeten dat gerust in gang steken. Dus 14, dat je goed zien, 14 is karaoke. Dat is een beetje een karaoke effect dat erop zit. En deze twee stekkers, gewoon naar mijn subwoofer met boxen. Deze twee stekkers komen van mijn mengpaneel. Dit is mijn mengpaneel. Deze twee stekkers komen van mijn DJ controller. En dan deze is de micro. Dus, wat een beetje een lang filmpje worden. Maar wacht. Je kunt er misschien iets van leren. Hè? Dus eerst geven we ons paswoord in. Paswoord is paswoord. Dus als er een met een laptop pikt, dan weet hem dat. Vergeet dan maar hè, dat ik dat zo genoemd heb. Maar bon. En dan starten we ons Serato DJ Pro programma. En dan gaan we het eerste doen. Het eerste wat we gaan doen, dat is eigenlijk de boxen regelen. Dus de boxen worden geregeld als je ergens in een zaal komt of op een locatie waar je gaat muziek spelen of waar je gaat zingen. Dat is hier een beetje vol zeven wat met een computer is aan het opstarten. Blijkbaar doet het met traag om dat programma in gang te krijgen. Meestal als ik de DJ-controller uitzet, gaat dat rapper. Om die of andere reden. Dus, voilà, dat is opgestart. DJ controller in gang. Veel lampetjes en lichtjes. Voilà. Lampetjes en lichtjes. Het programma staat te draaien. En dan gaan we scrollen. Oh, nou, een liedje van mij pakken. Best aan de mij staat. Karaoke, karaoke, karaoke. Zit ik er al over de K? Nee, karaoke. Hier. Rhinestone, Cowboy in Bruce Springsteen, Darius, Rhinestone for the good old times. Nee, staat er niet in. Dus het zou bij mijn vader moeten zijn. Didi karaoke. En dan staat er. Dat zijn al zijn liedjes natuurlijk dat ik hier laat zien. Number pam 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 pam. Eentje dat ik kan zingen. Ik ga zoeken, ik weet niet waar het staat. Rain. I wanna know. Have you ever seen the rain? Oké, we laden dat erop. En dan kunnen we dat laten spelen. Ik weet niet hoeveel muziek dat hier gaat geven. Als we dat laten spelen. Dus we gaan dat even proberen. Niet verschieten. Dat staat op 0. Niet te veel van spelen, want anders krijgen we een dingetje, een waarschuwing op YouTube. We kan dat niet op YouTube zetten. Het nadeel van deze setup, hoe het al komen, hallo micro, is dat met een micro alles aan het oppakken is. Dus we gaan die micro toedraaien. Dus, hallo toe micro. Hè. Wat gaan we nu doen? Dat is de muziek spelen. En een tekst laten zien. Inderdaad, ik kan karaoke spelen op mijn controller. Dat kunnen we dan weer draaien. Zal de muziek wat afzetten. En dan kun je zingen. Maar het probleem is dat ik die boxen nog moet regelen. Hoe regelde u boxen? Simpel. Deze zetten op de gewenste settings, dus spelen back aan all hier. Die. Dat zet de volledige open. En deze zet ik altijd in het midden. En deze zet ik al zo van, ja, oké. Okay. Ja. Normaal zien daar. Ik moet maken dat hier deze lampetjes niet in het rood vliegen. Die vliegen juist in het oranje, zie je dat? Ja. Ben je mee? Dat oranje daar? Ja. Dan gaan we naar onze mixer.
En daar moeten die, komen die hier op. En die mogen, maar dat is dat strepje. Dat is het nulpunt. Ik weet niet dat je het goed kunt zien. Want ik ben eigenlijk aan het filmen met de achterste van mijn camera. Ik zal het me een keer gemakkelijk maken. Omdat die stoppen en met die andere camera, dat kan het meevolgen. Dus dat is beter dan zijn ik met scherm van mijn gsm. Dus hier gaat dat naar boven. En hier zie je een stripje, een driehoekje staan. Dat wil zeggen, dat is de nul. Hè? Dat is, ja, nul gain en nul minder. Nul plus en nul minder. Dat wil zeggen, van, dat is eigenlijk het ding waar het bedoeld is om op te spelen. Om die knopjes zie je hier ook een driehoekje staan. Dat is eigenlijk, ja, infinity, nul. Dat wil zeggen, dat is bedoeld voor daar te staan. Dan gaan we dat niet versterken, dan gaan we dat niet verzwakken. Zoals met die knoppen. Hè. Dat is van mijn micro. Deze is van de... Ik ga hem goed zetten. Als je dat naar boven ziet, dat zijn die kabels die binnenkomen. Dat is kanaal 5. Dat is stereo kanaal. Al de rest is mono kanaal. Dat is van micro's bedoeld. Dus wat gaan we doen? Weer starten en zien dat de lampen. Oei oei. Dat is niet fijn, hè? Dus... We gaan dat even lager zetten. Op deze. Nog een beetje lager. Dat is goed. En nu gaan we naar onze luidsprekers van achter. En dan gaan we die luidsprekers regelen. Dus hier kun je de luidspreker... Dus ik heb er mijn Beehives op aangesloten. Je ziet dat daarop. 1 op 2 de dingsken. Ik vind dat dat hier wel redelijk naai is. Dus gewoon dat eentje naar beneden zetten. We gaan een tweede luidspreker. Hier kun je het wat moeilijker zien. Dat wit dingsken is weg. Dus maar, ik kan het genoeg zien. Voilà, we zetten dat op 1 dingsken. En dat is hier mijn subwoofer. Daar heb ik pek dus toch in graduaties op, maar we gaan die een beetje minderen, zodat die ook een beetje minder heeft. Dus die gaan allemaal onafhankelijk van elkaar, en er zitten versterkers ingebouwd. Dus we gaan nog een keer proberen. Normaal gezien verandert dat hier niks aan die lampetjes. Hier. Someone told me love. Ago, there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. Dus ja, waarom doe ik dat nou zo? Ik kan elke keer op de cue duwen en ik begin elke keer van op hetzelfde puntje. Hè? Dat is gemakkelijker verhalen. Dus ik heb mijn camera weer omgedraaid. Wat heb ik nu eigenlijk gedaan? Ik heb gezongen zonder micro. Ik heb mijn materiaal geregeld, dat hier een beetje aangenaam is voor mij om te horen. Want als dat te luid is, slaan die microotjes van die gsm compleet over. En als dat te stilletjes is, ja, dan is dat ook niet leuk. Nu, wat gebeurt er nu? Moest je dan nu filmen in een zaal, terwijl dat er gespeeld wordt? En dan gaan we... met je gsm rondgaan, zoals veel mensen zien doen. En wat krijg je dan? Die ene mens zingt, en ze gaan rond, en daar rond die tafel zitten er te babbelen, en hinder rond die tafel zitten er te babbelen, en daar is er een op zijn gsm een andere melodieken, en dat staat er allemaal bij op. Ja, en ondertussen zijn ze er rond dansen, en al dat stampen, en allee ja, dat kan misschien wel leuk zijn, maar videoclipachtig gezien, ja, het is eigenlijk voor die zanger, hè. Die zanger en die muziek. Dus, of moest dan dat je de sfeer wilt, hè, ophalen in de zaal. Dus voor de mensen die dan van thuis zingen en die dat doen met hun gsm, als je in een te kleine ruimte zit, kun je die muziek niet luid zetten, want de muziek van die luidspreker slaat op die muur en weerkaatst. Wat dan wel helpt, dat is als je een gordijn hebt, dan hang je niet speciaal voor te zingen, maar eigenlijk... zit er brol achter en met een boiler. Dus als je zult hier staan, zou dat een heel verschil geven, omdat die muziek op dat gordijn, dat beweegt.
dat stopt zijn eigen. Dus dat zou wel helpen. Maar dat kan niet altijd. Als je dat filmt, je wil een goede belichting, zorg niet dat er te veel lichten achter je staan, een venster of het een of het ander, want dan ben je er donker te worden, want die gsm begint raar dingen te doen. Dat is filmgewijs. Geluidsgewijs. Dus je hebt me dat juist horen trachten te zingen. Hè. Probleem is dat die luidspreker stond daar, ik stond hier, en als ik hier ga bewegen of naar daar gaan en naar daar of naar daar ga zingen, dat je raar dingen krijgt. Dus thuis zou je kunnen zeggen, ik ga zingen met mijn micro en gewoon mijn gsm dat laten opnemen. Dat kan je anders zo doen. Dan gaan we de micro regelen. Draait de micro op zijn ding. Moet maar komen. Dus zit een beetje halm op van mijn stem wat te veranderen. Wat gebeurt er hier? De micro is... Kom maar, gsm weer. De andere kant op filmen. Voilà, dat is gemakkelijker voor mij. Dus die micro hier zit aangesloten op mijn kanaal 2. Dat is de gain, dat is de versterking. Dat is de compressor, dat wil zeggen, hoe hoger dat ik dat zet, hoe meer dat hem de verschillen gaat opvangen van als ik stilletjes zing, gaat hem dat versterken, en als ik luid zing, gaat hem dat verminderen. Dus als je dat op 0 zou zetten, dan is dat een... En dan gaat dat... En als je dat volledig open draait... Hoort een beetje het verschil. Ja, het kan zijn dat het niet gaat doen natuurlijk, maar... Dat paneel regelt dat als ik stilletjes zing, dat hem meer gaat versterken. En als ik luid zing, dat hem dat gaat proberen op hetzelfde niveau te houden. Dat is een compressor. Dat zijn uw regelingen, hoge tonen, middentonen, lage tonen. Dat zijn uw effecten dat je er toevoegt. Dat is de nummer 14, karaoke. Hoeveel daar en hoeveel dit en dat. En hoeveel moet ik op die lijn toevoegen. En dat is gewoon links en rechts. Dus als je dat naar daar doet, maar natuurlijk, ja, ze zijn verkeerd aangesloten. Dus eigenlijk, deze stekker moet daar en dan een stekker moet ginder. Links en rechts is verkeerd aangesloten. Maar dat is niet erg. Je knop toedraaien en je knop weer opendraaien. En we zetten dat weer op dat driehoekje. En dan zo weten we dat dat liedje weer goed staat. Dus dat we dat dan afspelen, is dat weer hetzelfde. Dat dat juist in dat groen komt en op die 0. En wij nu gaan zingen. Dus in deze laten we hier staan. Dan weten we dat die goed staat. En dan gaan we met die... Nou, ik ga het ook doen. Ik had dat niet gezien, maar bon. Met die versterking. En dan gaan we daar weer op letten. Dan zingen we gewoon... Someone told me long ago, there's a calm before the storm. En ja, dat gaat opendraaien. Someone called me long ago. En dan krijg je dat effect natuurlijk. Wat is dat effect eigenlijk? Dat zijn die luidsprekers die tegen die muur kletsen en die in met een micro dat geluid weer door die luidsprekers dat dat weer tegen die muur gaat kletsen, niet tegen die leffen, en weer door die micro. Vandoor dat dat gaat helpen. Dat beweegt en dat vangt dat geluid op. Maar, wat willen we nu zien? Als wij comfortabel zingen, dat we zeggen van we plakken er niet tegen en we stonden geen meter van, dus als wij comfortabel zingen, dat je dat in je hand hebt, hè, dan kun je dat zelf nog een beetje regelen, dat je een beetje weg en weer gaat. Hè. Sommige mensen zingen dicht en zingen in hun mond tegen, dat is niet de bedoeling dat je dat opeet. Dus ja... Dan ga je kijken van, kijk, hier stond ik comfortabel en nu stond men. Hey, there's a calm before the storm, I know. Het is een beetje luid, dus wat gaan we doen? Beetje minder zijn. Someone told me long ago, there's a calm before the storm, I know. Zo staat hij ongeveer goed. Dus ik heb mijn gain, de gain wil zeggen van... Hoeveel ga ik toevoegen en hoeveel ga ik... Allee, de kracht van mijn stem. Dat is eigenlijk... Dat zou je kunnen noemen als de voorversterking en de achterste versterking. De level. Bon. Allee, genoeg gezeverd. Ik heb mijn camera weer omgedraaid. En mijn tripodje openzetten. En dan kunnen we nog een keer zingen. Hè. Dus weer op onze cue, dat we kunnen meevolgen op ons scherm. En dan stommen we op. Dat je wel wat ziet.
na die les hier ook, ik moet die videocamera of gsm, waar dat mijn film draaien. En dan krijg je natuurlijk weer andere geluid, want dat heb je een paar micro's en dat is toch weer anders ten opzichte van die boxen. Ziet, dat zo kan ik ook zingen, vals. Nu, hoort je misschien dat ik niet boven de muziek uitkom. Waarom doe ik dat zo? Hè? Ik heb mijn levels gelijk gezet op dat metertje hier. Toedraaien. Het voordeel dat ik dat dus straks geregeld heb, dus die voorregeling van boven, hè, dus dat ik die knop hier juist gezet heb, is dat ik altijd weet dat ik die toedraai, staat mijn micro volledig toe. En als ik die een draai, tot op dat driehoekje, staat mijn micro weer goed. Ai ai. Dus de rest is voor die. Er staat hier ook een lampje op piek. Dat wil zeggen dat dat aan het overslaan is, maar ik kan dat niet. Mijn vader kan dat, maar ik kan dat niet. Ik kan dat niet doen overslaan. Mijn mond begint al droog te worden van uit te leggen. Dus ik vind dat we eerst daar iets moeten aan doen. Wat staat er hier nog? Monster. Ja, dat drinken we nog. Misschien aangenaam deze tijd. Maar met mijn corona extra. Ik moet dat aftrekken, mijn aftrekker en mijn pint, mijn bierglas. Dus ja. Alles smert. Misschien dus meer alcohol dat je drinkt, hoe slechter dat stem werd. Dat is kattenpis, hè. Maar ja, bon. Dat terzijde. Ik tracht dat te regelen. Dat de muziek en de zanger... Een beetje... Dat is de zanger. Dat is de muziek. Als je dat doet, dat is niet schoon. Als je dat doet, dat is niet schoon. En zeker niet als ze vals zingen. Ik dus. Dat moet een beetje gelijk zijn. Dat mijn vals zingen een beetje gemaskeerd is. Hè? En dat die muziek dan een beetje overpakt. Dus ja. Nu komen we bij de kabeltjes. Zelfs we te begin deze kabel gebruiken. Dat is simpel. Deze kabel gaan we steken in het monitorgedeelte. Ik was ontzien hoe dat noemde. Dus even weer omdraaien. Nee, het is ambetant, hè. Voilà. Dus deze steken we in het monitorgedeelte. Dat is monitor exit rechts en links. En dan hebben we deze kabel. Maar daar hebben we wat een probleempje mee. Steek dat in een gsm. En dat gaat eigenlijk niet. Er zit eigenlijk, ja, links en rechts van een gsm, als je dat bekijkt, dat stekkertje dat erin moet, dat is niet met... Focus een keer, gast. Come on. Ja. Ah, hier. Voilà, gaat beter. Je ziet de twee plastieke ringsjes. Van een gsm is dat met drie plastieke ringsjes. Dus dat is één contact, twee contact, drie contact. Van een gsm is dat met vier contacten. Dus... Dat is een beetje miserie. Dat moet ergens een verloopstuk gaan hebben dat dat, ja, omzet. En heb ik dat? Nee, ik heb dat niet. Dat doen we toch, hè? Dus we gaan dat anders oplossen. Potvernonde Ju. Zit er op de mancave? Dat is de zolder, hè? Ik heb twee verdiepen naar beneden moeten gaan. Dus ik zit nou met een klein probleem. Dat is een micro voor op een gsm te zetten. Of op een fototoestel. Zal ik gewoon een micro. Mijn dooikat. Dat is voor tegen de wind. Ik heb dat voor een keer mee geprobeerd. Zet dat van boven op je gsm.
dat hout beter van kwaliteit, maar dat is niet optimaal. Waarom is dat niet optimaal? Hetzelfde probleem. Huilhup rond. Daar zijn ze aan het babbelen, daar zijn ze op die planche aan het stampen. Hinder, allee ja, versta je, dat staat er al tussen. Je hebt de essentie van die zanger niet, plus de akoestiek van de zaal is dat niet goed, of het weer halmt, of dat staat er al op. Dus ik heb dat straks gezet, dat stekkertje, hè, met die twee ringsjes. Dat is hetzelfde met twee ringsjes. Ja. Focus. Twee ringsjes. Aan de andere kant ervan is hier met drie ringsjes. Dus dat wil zeggen, dat is ver in u. Micro te steken. Dat is ver in uw gsm te steken. Zie je dat? Die heeft vier contacten en drie zwarte ringsjes. Deze heeft drie contacten en twee zwarte ringsjes. Tuurlijk, voor dat mee rond te lopen. Jongens, van die mengpaneel naar die gsm. Dat is een beetje krap. Dus dat kunnen vandaag filmen ook natuurlijk. Maar ik heb toch een beetje graag vrijheid om rond te lopen. Dus wat hebben we ervoor? Ik weet niet 100% zeker dat het gaat marcheren. Draadloze micro's. En deze. Dat is de micro. Dat is de micro dat erin zit. En hier kunnen we een externe micro op aansluiten. En nu hoop ik dat dat gaat marcheren. Want als ik die externe micro erop aansluit, dan is dat met twee ringsjes. Dat is met twee ringsjes. Snak! Erin. En dat is draadloos. We zetten dat op. Als het niet volgeladen is, ga ik hier een uur of twee moeten wachten, want dat moet al gooien. En dan deze. Zetten we ook op. Voilà. En, chance. Zie je dat hier? Ik weet niet of je het goed kunnen zien. Maar die batterie is toch nog redelijk vol. Ja. Dus als ik daar nu ga door spreken, door mijn micro, moet dat normaal gezien worden daar een stripje in bewegen, als dat goed is. Hallo, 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 hallo. Zie je dat? Ik kan ook die camera kort erbij zetten natuurlijk. Dan wordt het gemakkelijker van. Mijn micro staat hierboven. Dus hier komt een groen stripje. Hij staat daar, dat groen stripje. Dan zie je mij spreken, dus dat is al goed dat dat marcheert. Nu kan ik dat ook nog ietsje luider zetten. I wanna know, have you ever seen the rain? Maar mijn gsm had dat wel regelen. Dus wat gaan we nu doen? Dat is deze kabel. Uitgang gebruiken van die ontvanger en die in mijn gsm steken. Gewoon even afzetten en insteken, want dan schot dat waarschijnlijk een plak geven in dat geluid. Secondje. Als ik hier dus spreek, ga je mij horen. En als ik hier stond, ga je mij veel minder horen. Dus we gaan veel minder last krijgen van omgevingsgeluid. Het nadeel is dat je dat ook nog moet afregelen, want gewoon dan een keer twin. Weet je nog dat balkje een keer getwind? Dat mag niet in dat oranje of in dat rood vliegen, dat moet groen blijven. Als je er volledig tegen roept, want dan kun je het aan die compressor gebruiken. En dan moet je hier, dat dingetje, dat weer gedraaid. Moeten we dat hier, dat is de koptelefoons of de line-out, op één stripje moet ik daarin zetten, want anders is dat veel te veel. Dus je ziet dat, als je dat zo zet, en dat je dat naar boven draait, dan wordt het heel moeilijk, want je moet dat hier allemaal vasthouden. Dus het tripodje neerzetten. Als we dat gewoon naar boven draaien, dan zien we dat dat in dat rood gaat vliegen, en dan gaat dat volledig beginnen schatteren. Volledig schatteren. Dat gaat niet goed. Dus we gaan dat terugzetten naar één stripje. Is dat één stripje? Dat is ongeveer één stripje. Dus dat gaan we, ja. Goed geluid hebben. Dus ik weet dat dat effect er al wel wordt.
beginnen met veel kabeltjes te zitten natuurlijk. Mijn effect eraf halen. Druk dat effectje toe. Voilà, naast dat effect toegedraaid. Dat effect is volledig. Het is gemakkelijker om te spreken eigenlijk. Natuurlijk moeten we nu redelijk veel afregelen, maar het voordeel is, je hebt geen geluid, nevengeluiden van, als je in een zaal gaat filmen, van in de zaal en dit en dat. Je hebt ook geen neveneffecten als je thuis filmt, je eigen. Je gaat een schoonere klank krijgen. En dat je natuurlijk, dat is namelijk een draadloos systeem, maar als je een omvormingkabel op hebt voor in je gsm te steken, houdt dat ook wel. Maar ik zit draadloos. Wat is mijn ding voor dat draadloos te doen? Gewoon een keer mijn vader filmt. Mijn vader zingt en ik film, of mijn moeder filmt, of eender wie. Gaan we dat draadloos proberen en gaan we dat zo. En dan krijg ik geen eventueel effecten van de zaal, van weerhalming of dit of dat, of iets dat staat te ruttel, of allez ja. Versta je? Puur de muziek. Dus we gaan ons effect er weer op zetten. Dat we een beetje weerhalmen hebben en dan kunnen we zingen. Hè. There's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. Nu, moet ik huilen maar zeggen, zonder dat stekker kunnen uittrekken, want dat is gemakkelijker voor mij met de babbel natuurlijk. Dat is weer gewoon de micro's van de GSM. Nu is het aan jullie de keuze van, is dat beter of is dat niet beter? De vrouw dat ook nog af. Het dat stekkertje laten zien. Wat was dat? Wel, dat is simpel. Dat stekkertje kun je dan in de dingen zetten van de koptelefoon. Ja? Dus dat mijn monitorbox zou gaan gebruiken. Kan ik dat dingetje zetten in de koptelefoonbox. Koptelefoonstekker. Dat is maar één stekkertje. En dan kun je hetzelfde systeem gebruiken. Want dan moet je hier natuurlijk een ander stekkertje bij gebruiken. En dat is dan de... deze. Dus die micro te spreken, en ik ben niet meer bezig met die micro. Dus in deze is twee zwarte ringjes, drie contacten. En hier twee zwarte ringjes, drie contacten. Dat is een standaard stekker. Die andere dat ik daar gebruikt heb, hier met zijn... ik raak er niet. Vier contacten en drie ringjes. Dat is eigenlijk een soort van verloopstekker. Dus eigenlijk moet het dan dat gebruiken en in deze gewoon... hierin steken. En dan krijg je eigenlijk hetzelfde effect. Maar elke keer moet je natuurlijk gewoon regelen om te zien dat het goed is. Hè. Ja. Dat kun je niet onderuit. Hè. Met de setup dat ik nu gedaan heb, wat kunnen we nu eigenlijk doen? Dat is gewoon... een secondje. Hier zijn we weer. Dat zijn noise cancelling headphones. Dat wil zeggen dat je dat opzet, dat je bemoeit je eigen uur spreken. Want dan kun je dat... natuurlijk in het koptelefoongedeelte steken. Je hebt hier een audio, je hoort niet veel horen, want dat staat maar op je strepje. Een keer, ik hoor praktisch niks. Maar in principe zou dat kunnen lukken, als je dat ding kunnen aanpassen. Als ik met mijn fototoestel gewoon filmen, kan ik dat geluid aanpassen, harder of zachter. Met deze kan ik dat eigenlijk ook, als ik dat eraf doe. Een secondje. Het is een beetje raar. Wacht even. Ah ja. Dat pakt alle kleine dingetjes op van mijn micro blijkbaar. Met deze kan ik dat ook ergens. Decibel. Het staat op minste. Ja, dus ik kan mijn gsm niet regelen, dus best is met een fototoestel waar je dat wel kunt regelen. Dan is het nadeel dat je niet live kunt gaan, maar dan ga je gewoon mee boksen live. Of met andere boksen. Maar in principe, als je niemand niet wil storen, kun je dat gebruiken. Of als je ergens nog een uitgang hebt, of als ik nog wat omvormertjes koop, zou ik eigenlijk deze kunnen gebruiken. Eigenlijk zou dat wel lukken. Ik heb hier nog veel stekkers. Uiteindelijk wilde wij genoeg zingen, dus ja. Bon, ik ga dat uitzetten. Voilà. Want ik weet sowieso al dat mijn vader dat er ook niet gaat willen testen.
moet hij gewoon dat met fototoestel doen met onze Canos ER, ER5. ER, nee. Gewoon Canos EOS R5. Allee. Dus je krijgt een, wat ik zei, een squinder geluid van jezelf. Maar je krijgt minder omgevingsgeluiden erbij. En ja, weerkaatsingen van geluid dat je in kleine ruimte zit. Of mensen die op de dansvloer stonden te stampen of die een of ander. Dat je dat niet wilt, dat dat de sfeer is dat wel leuk. Maar dan zou je dat moeten apart kunnen oppakken of zoiets. Zodat het tussen te mengelen. Voor eigenlijk een echt superieure videoclip te kunnen krijgen. Zo, lang filmpje, hè. Bij deze is het gedaan, hè. Allee.